Dames en heren, we gaan even kijken. Alrighty. Dus, dit is de verjaardag Lezing voor de mensen dat is geboren 5 april tot 11 april. Oké? Dus we gaan eerst even kijken. Nou, wat zien wij is dat voor de mensen dat is geboren 5 april, you have a cycle. And this cycle is, so it says, it's that you have met your financial stability. Het wordt hoger, oké? Dus als je kijkt de eerste rij, zie je dat de cycle, the world is here. En daar is een eind dat komt op met de energie van je financial problemen. En dit gaat affecten jonge mensen. Jonge mensen tussen de leeftijden van zeg maar 18 en 45. Dat financial problemen is je situatie dat je start in, dat komt tot een eind. Heel veel voor jullie dat is geboren op 5 april. Je komt uit een moeilijke financial cyclus. En deze cyclus gebeurt voor heel veel van jullie. Dat staan heel lang hierin. En eindelijk, so says you had some sort of a financial problem dat je moet iets afbetalen. Eindelijk heb je dit nou afbetalen. Eindelijk, you know, recognize dat je bent financial vrijheid is het nou goed. En dit is een zeer, zeer positieve situatie. Dus vrijheid wanneer je bent van some sort of a schuld af. En hier kan je een new start om te build on your financial stabilities. En deze soort of a situatie is nou even in balance, waar mensen is nou blij dat ze is nou vrij financially, dat ze kan beter beslissingen maken in zijn leven. En dat is zeer, zeer positief. Dus vrede is good, financial vrede over schulden dat jullie hebben gehad, dat is zeer goed. En voor de rest, jullie gaat even recognize dat je bent nou vrij aan alle mogelijkheid in je leven, waar ik ken een situatie waar je zit heel lang zonder werk, dat soort van situatie is nou vrij geopend voor jou. Dus financially, je bent meer financially stabiel in je world en dit is best wel goed. Dus vrede is hier voor heel veel van jullie, vrede van financial moeilijkheid. Dit is een jaar waar je wordt opgelost van financial moeilijkheid. Jullie hebben 21, 4 en je gaat vooruit gaan in het leven nou en dat is best wel goed. Als we bekijken de mensen dat is geboren, de tweede rij, de mensen dat is geboren 6 april, je staat stevig in je schoenen, je laat even mensen recognize dat de situatie dat ik heb meegemaakt, zo gaat het niet. Je gaat even vooruit. Je gaat even recognize dat je gaat voor jezelf opkomen. Waar je gaat dadelijk aan mensen vertellen dat hey, wat jullie hebben gedaan, dat gaat niet zo. Ik mag veranderen in mijn leven waar ik sta stevig. En ik ga even vertellen hoe het gaat verder. En niemand gaat over mijn grens. Dus dit is een zeer, zeer positieve tijd voor jullie. Er is geen kwestie hier over. De 7 van staven is best wel goed. De 7 van staven laat mensen even recognize, hey, dit is wie ik ben, oké? En ik sta op voor mezelf. Ik ga niet achter anderen staan, maar ik ga voor mezelf opstaan. En de 7 van staven is in de middel. En de middel
Wanneer de 7 van staven is in de middel van de lezing, dat betekent dat je bent nou vrij om te behoren over jezelf en niet dat andere mensen hebben geen beoordeling over jou. Voor sommigen van jullie dat was onzekerheid over de toekomst van jou en je gaat even stevig in je schoenen staan en laat mensen even weten de onzekerheid dat was daar. Het is daar niet meer, omdat this year is a year dat ik neem mijn leven terug. De jaar van wanneer ik sta op voor mezelf en de jaar van wanneer ik ga dadelijk aan mensen vertellen hoe ver ga je en als je over mijn grens gaat, ik ga het je best wel laten weten. Dus voor heel veel van jullie, je had some sort of onzekerheid en de onzekerheid is nou over. Vanwege doordat je recognize dat je laat te veel mensen over je grens gelopen. En now you bring that back in a positive alignment of energy. En van this year on, in de toekomst, je gaat even mensen laten recognize dat dit is wie ik ben. En hier wil ik geen meer onzekerheid creëren in mijn leven. Vanwege doordat ik wil mijzelf laten zien dat ik kan best wel voor mezelf opkomen. Oké. En this is a positive energy. Want niet vergeten, jullie werken vanuit de eerste huis. En de eerste huis is de zelf. De eerste huis is over u als een persoon. En als je werkt vanuit dat richting dat je weet, ik werk vanuit de eerste huis. En dit is wat ik ben op zoek. Dit is wat ik ben. Dit is hoe ik ga verder in mijn leven. Je laat de mensen weten waar is je grens. En dit is goed. Dus jullie hebben 20, 2, 7 en 1. 20, 2, 7 en 1. De onzekerheid is nou over, omdat door communicatie je verwijderen dat uit je leven. Dan we gaan even kijken voor de mensen dat is geboren 7 april. A new start. A new start is here. En sommige van jullie gaan weglopen van een stiermaker of steenbok person. Sommige van jullie staan stevig in je schoenen. En je laat deze stiermaker of steenbok person recognize, hey, it is good, maar ik ben nou klaar met de onzekerheid voor wat je hebt gecreëerd in mijn leven. Nou, ik kan een vader zijn, ik kan je boos zijn, maar deze person nou, het problemen, het conflict dat je had met deze person is nou over. En je komt out super good on top. Omdat sommige van jullie, het kan dat het was je zoon, je kind, vader of je man of je vader dat creëert heel veel issue in je world. En je staat stevig in je schoenen en zegt, hey, nou, dit accepteer ik niet. Dit wil ik niet. En je gaat vanzelf uit om een nieuwe start voor jezelf te creëren. En deze person is nou in de omgekeer, omdat je laat deze person even weten, ik wil geen meer ruzie, ik wil geen meer ruzie, ik wil geen conflict, ik wil een leven zonder ruzie en conflict. En je gaat gewoon weglopen, je gaat gewoon in een nieuwe richting, je gaat even jezelf even laten zien dat, hey, je hebt mijn leven even machtig, overgemachtigd voor een heel lange tijd. Maar nu trek ik mijn leven terug. En dit is waar je laat de mensen zien, hey, ik sta op voor mezelf. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie rammensen gaat even voor jezelf opkomen. En deze stiermaker steenbok person is nu in de omgekeer. En de conflicts dat deze person heeft gecreëerd is nou over. Omdat je staat op stevig in je schoenen en je laat even zien, ik wil niet meer dat u bent machtig over mij. En dat laat je de person zien. En dit is best wel goed. Dus een goed year voor jullie. Een nieuwe start. Je loopt weg van some sort of undesirable, een machtige figuur in je leven. En dat is goed. Je bent op een goede pad. En de conflicts dat sommige van jullie had ingelopen en gezeten is nou over. Dus no, a new start. And the conflicts is now over. Dus this is zeer positief.
Verwacht geluk in je leven. Nou begint de geluk terug te komen. Some sort of unstable situatie is now in balance. En het is best wel goed. Oké, we gaan even kijken. De meest krachtige energie is de energie van liefde. Dat is de vierde rij voor de mensen dat is geboren 8 april. Nou, er zijn soms problemen met je man, je vrouw of met je ouders en je kinderen. Dus het is een jaar waar je komt in confrontatie met je man, je vrouw of je ouders, oké? En this year, ik zie dat heel veel van jullie vrouwen moet opkomen voor jezelf, oké? However this is, jullie vrouwen moet nou voor jezelf opkomen. Vanwege dat de liefde tussen je ouders, de liefde tussen je kind, de liefde tussen je moeder of je kinderen, vader of moeder, is nou waar je neemt jezelf terug in de zelf dat u laten ze zien dat hij vroeger was dingen anders, chaotic. Nou breng ik terug balance en dit is best wel goed. Heel veel van jullie vrouwen dat is op zoek naar some sort of a contract, some sort of a news come in. Dus als je had gewacht on some sort of a contract, je krijgt some sort of a news binnen en dat is best wel goed. Mensen is nou van op de hoogte en mensen recognize some sort of a unconventional manier waar je familie ging door heel veel problemen, dat je gaat even terugbrengen en in een positive manier. En dit is best wel goed. Dus het is een fijn jaar voor jullie. De energie van liefde is krachtig. Het is overleren opnieuw om liefde te geven aan jezelf, maar ook liefde van je ouders. Je gaat even bekijken hoe je gaat de liefde even laten aan andere mensen. Om te laten zien dat je bent van op de hoogte. Je weet hoe je houdt van jezelf, maar je houdt ook van mensen. En dat is best wel goed. Dus het is over liefde. This year is over liefde. En het heeft mee te maken met u en je familielid. En dit is best wel goed. Now, you have the energy van 661. 661. We gaan even kijken naar de vijfde rij. De mensen dat is geboren 9 april. Dat is de vijfde rij. Transition, dood. Dus verwacht dat mensen worden overlijden in je family in this year. And it is zeer emotional. Whatever the transition is that come in is zeer emotional. And this transition is zeer emotional voor mannen. Mannen 45 jaar en ouder. Je hebt het best wel moeilijk in this year. Emotional instability in your world come up. En met deze emotional stability, the transition is that sommige van jullie mannen had geopen voor some sort of a new start. En dat wordt niet gebeurd vanwege door dat there is inner conflicts over some sort of a contract that sommige van jullie mannen wil. En this inner conflicts dat is gebeurd have mee te maken met problemen met je vrouw, problemen met je kinderen, moeder, problemen met uzelf, wat je bent in terecht gekomen. Dus transition is overall. En voor heel veel van jullie, dat was, maak je zorgen over een contract, of maak je zorgen over some sort of a conventional situatie, especially vrouw. Maak hier geen zorgen. Vrouwen, je hoeft geen zorgen te maken over je contract. Je hoeft geen zorgen te maken over verandering dat in je leven gaat opkomen. Want dat is goed. De mensen dat moeten zorgen maken is mannen. Mannen worden zeer emotional in this year. Whatever the issue, het probleem. Mannen worden echt zeer emotional in this year. Dus heel veel van jullie mannen. Problemen met scheiding. Problemen
met issues waar, als je bent getrouwd met een visschreef of scorpionetje vrouw, deze vrouw wil een snel scheiding van jou even gaan krijgen, omdat jullie mannen hebben in grote problemen gekomen en je vrouw laat je daarin en je vrouw wil een snel scheiden. En dit gaat heel snel en daar word je zo emotional hierover. Dat je ziet geen meer toekomst. Dat is een einde. Sommige van jullie mannen moeten pas op voor ongelukken. Ongelukken best wel gebeurd. Van wekens door jullie mannen zijn zo emotional. Je bent in de gelegenheid om ongelukken in dit jaar te creëren. Dus als je bent op de weg, je moet focus op jezelf en focus op de weg, omdat daar kan heel veel ongeluk bij jullie mannen gebeurt in dit jaar. Dus wees voorzichtig. Jullie hebben dood, transition. Transition voor jullie vrouw is goed, maar voor jullie man is like snel. Het gaat gewoon heel snel, oké? Transition. Dus we hebben 13, we hebben 7. 13 en 7. 13 is fear. Dus it's as if this transition moet best wel komen binnen. En voor vrouw het wordt best wel goed. Dan we gaan even kijken de mensen dat is geboren 10 april. En dat is de 6e rij. Mensen dat is geboren 10 april. Je hebt issues met je moeder of met je vrouw. Oké, je moeder of met je vrouw. And there was some sort of a zorg that sommige van jullie hebben met je moeder. It is now over. Sommige van jullie had zorgen met je vrouw. Dat is een visschreef of scorpion. It is now over. De zorgen dat je heeft, it is now over. Omdat some sort of a issue, problemen. Als je hebt een zus, dat is een visschreef of scorpion. De zorgen dat je had met deze persoon is now over. Omdat there was some sort of a problema waar jullie mannen hadden ingezeten met je moeder of je vrouw of je zus. En now it is over. Voor de rest van jullie, het is een goed jaar. Van wekens doordat jullie vrouw krijgt some sort of a emotional situatie met je ouders, met je moeder. Whatever the issue, het probleem is, sommige van jullie vrouw moeten some sort of a issue en problemen met je moeder of issues that was creëerd door je moeder oplossen. Dus dat komt op voor heel veel van jullie vrouwen. Sommige van jullie dat hebben some sort of a issue met je moeder, dat is een visschreef of scorpion, dat wordt opgelost. Als is je moeder of je vrouw of je zus, dat wordt opgelost ook. En dat is best wel prettig voor jullie. Dus het is een goed jaar. The energy of the Empress is over financial stability. Sommige van jullie, je moeder, kunnen je heel veel achtergelaten. En dit wordt ook betalen in dit jaar ook. En dit is best wel goed. Dus de zorgen is nou over. En sommige van jullie dat had niet gehoord van een visschreef of scorpion in een heel lange tijd. Deze persoon gaat contact met je opnemen in this year. Dat is een positive year. Financially, je bent stabiel voor heel veel van jullie. And it is a good year. Just name the energy up and gaat verder. Okay? Dus expect some sort of onverwachte nieuws over je moeder. Dat een issue en problemen dat ze hebben wordt opgelost. Ook voor je vrouw, als je hebt een vrouw, dat is een visschreef of scorpionnetje. Sommige van jullie, deze vrouw, kunnen even vragen om echt te gaan scheiden. Dus wat jullie hebben is 3, 5, dat is 8. Oké, 3 en 5 is 8. Dus financially zijn jullie stabiel. Als we kijken de mensen dat is geboren 11, je hebt de energie van de hangman. De energie van de hangman is dat heel veel van jullie mannen je zorgen wordt over. Heel veel van jullie mannen dat heel veel zorgen. It is now over. Vrouwen dat had some sort of a problem met een waterman, weeskal of tweeling. It is now over. En ik zie some sort of a new start kom binnen voor jullie. Dus zeg maar dat jullie vrouw hebben wat problemen
met je man, dat is de waterman weeskal op tweeling, it is now over. Sommigen van jullie misschien krijgen jullie een nieuw contract als je bent op zoek naar een lening, dat gaat je best wel krijgen. Als je bent op zoek naar some soort of financial steun, dat ga je best wel krijgen. Heel veel van jullie krijgen promotie. Heel veel van jullie krijgen betere baan. Dat ga je goed betalen. Dus dat is best wel goed. Dus heel veel van jullie dat had some sort of a problem, some sort of a issue. Je komt achter en je gaat nou recognize some sort of a positive alignment of energy dat gaat in je world opkomen. En this is best wel goed. That's the problem, the issue that was created around jullie. It is so, it says jullie now come tot a punt waar je recognize dat hey, ik kan dingen anders doen. En nou snap ik het voor mezelf. En nou ga ik eruit voor mezelf. Dus je hebt 12, 3 and 6. The 6 van Pentacles. And some sort of a newer contract of newer financial stability come in your world. Dus kijk eens even. Zie, het is van de 5e van de maand tot de 11e. En geniet hiervan. Thumbs up. Het is goed om gewoon te thumbs up. Dus de algoritme can pick up these videos. En ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende keer.